Begin juni, dicht bij de kust. Ronde, bolle buiken van hoogzwangere gewone zeehonden staan op springen. Ze liggen op de zandplaten in de Dollard, die dienst doen als kraamkamer. Sommigen zoeken wat verlichting. De golven wiegen het ronde zware lijf. Ze staan op het punt van baren. Zo'n 100 vrouwtjes dit jaar. In de vloedlijn worden de pups geboren. In een zucht gebaard. De navelstreng is nog vers. Het leven in de buik is voorbij. Nu op eigen poten staan. Kruipen en zwemmen kunnen ze meteen. Nog wel even bijkomen. Moeder en pup snuffelen, ruiken. Zo leren ze elkaar herkennen en vinden voor het leven op het dynamische wat van levensbelang. En natuurlijk drinken ze, zoveel het kan. De geboortegolf is in volle gang. Overal vrouwtjes met pasgeboren pups. Nog even en dan komt de vloed eraan. Dan gaan ze zwemmen, het water in. En daar gaan de moeders met hun pups op de rug. Ze draait haar kop naar achteren. Ze zijn duidelijk in hun sas met elkaar. Ik zit maar, zwemmen maar. Je laat haar verwennen. Dat mag toch die eerste dagen.